Nee, ik zocht net naar het reetreden. Ik ga erin van hier, het reetreden motion. En, maar nou niet schrik weer er en binnen de 2 baanrecords binnen er niet schrik erin. En ik had het in een flits even zien op het scorebord. Maar vreeg je mij net hoe dat al keer om mijn taak in is en wie dat nog heel had. Dat gaat even boet mij om. Ik moet eerlijk zeggen, ik zag dat jong wel op de televisie. En ik lees dat man wel in de kranten. Ik neem die man even mij, ik zet ze even rondleiding, Jan. Ja, nou, dat man. Dat komt goed, team. Of Andor. Jappie, alles. Ja, jongen, wij gaan het. En daar had het in de macht, hè? Ik zeg altijd maar, ik ben een beetje wat de weekagent bij de politie is. Oh ja, dat doe ik hier wat. Maar hoe lang doe je dit werk al dan? Ik doe dit werk nog 23 jaar. Ja. Dat vind je nog zo leuk? Ja, nou ja, weet je wat het is? Ik werk bij de spoorwegen en daar heb ik leerlingen jongen aan grote aantallen conducteurs. Dus ik zie het al een beetje in het vak van, wij nemen dat vroeger bij het spoor, nemen wij dat reizigersbegeleiding. Nou, en dat vindt hier gewoon een beetje zijn vervolg en dat heb ik altijd. Sorry, ik moest even onderbreken, want ik jerde even een bericht op de portofoon. En dus het is toch een beetje een voortzetting van wat ik vroeger in mijn duistig leven dien had. En ik vind het zo mooi, je gaat met mensen om. En over het algemeen zijn de mensen heel tevreden. Het is altijd heel goed, we gaan in een goede harmonie met elkaar om. Go to the start. Mag ik even passeren? Dank u wel. Hey Douwe, hoe viert dat nou om oorskier te nemen? Ja, definitief. Want weet je wat het is? Ik ren hier nu 22 hier om en ik neem Joert ik oorskier. Werkelijk weer? Ja, daarom ben ik de man van Heer hier. Oh, geweldig. Dus we nemen oorskier van elkaar. Hartstikke bedankt voor al die heren. Hey, hartstikke mooi ding, joh. Ja, nee, maar geweldig dat je er altijd binnen. Echt super. Hartstikke mooi. Doe ik hier eens nog even aan hoor. Oké, hoi. Nou, ja, zo show je maar even. Nou ja, en daar binnen van die momenten, dan ga je eventjes contact. Hij had nog een oorskier naam en ik neem een oorskier. En we gaan elkaar even bedankt. Maar waarom stop je ook? Ik stop je omdat ik van mezelf wel verneem dat ik, nou ja, ik werd aanst 74 en ik kom op een leeftijd dat ik denk van blikje kater. Het kost het mij, Joert is het een heel ontspannen dag. Maar ik ben wel juster, toen werd het in alle opzichten hectisch en zo draven, zo rennen. En dan kom je jongens thuis en dan zal mijn vrouw de sport even aanzetten. Maar op het moment dat de televisie aangaat, sliep ik al. Dan ben ik al voort. Nee, maar het fret een soort energie. En ik ben nou zelf hierin dat ik zeg van, ja, nou een oor maar een keer. En als ik dus nou Joert Oorskier neem, nou, dan kom ik hier dus net meer. Maar ik zal hier net komen voor de reden meer. Nee, ik vind het wel best. Het is heel mooi geweest en ik zie mijn hele soort willen op de tijd dat ik hier geweest ben. Geweldig, schitterende contacten, prachtige mensen, mooi publiek, mooie wedstrijden. Ja, het is voor mij een keer gebeurd en het hoort een keer op en klaar is Kees. Ja, ik zie er mijn hele soort tevredenheid op waarom. Nou, en zo weer dat.